Een hele goede avond en welkom bij Museumplein. We staan voor het eerst buiten en achter me wordt al druk gerepeteerd. We hebben big band muziek van Big Band 81. We zien echt tussen de buien door zien we het spelen, maar we worden het per se door te gewoon op. We vinden het ontzettend leuk om die alsjeblieft concerten te geven. En dus de vorige keer wie we heen gespeeld hebben op het plein. Toen, nou zo overal tegels en steen nog, maar toen waren er overal nog puin en zo. En toen wordt al gezegd, nou ik daar vallen om zo in de puin te gaan zitten spelen. Nou is dit plein prachtig gelopen, maar ja, dan begint het een beetje te regenen. U heeft er nog veel big band muziek gemaakt? Er is een nieuwe hype. Er is Robbie Williams die met die big band heeft opgetrooid. Er is Roger Cicero, wat ik net zeg, Michael Bublé is ontzettend populair. Maar is dat dan niet eigenlijk meer popmuziek die heel breed gearrangeerd wordt? Nee, het is juist omgekeerd. Het is eigenlijk, die songs die ze zingen, het zijn eigenlijk allemaal hele oude stukken, wat ze net zei, van Duke Ellington, Basie en zo. Maar nieuwe arrangementen die we dan ook spelen en het publiek reageert er waanzinnig op. Ik ben in Arnhem geweest met die big band met Michael Bublé. Nou, de mensen stonden op de stil werken. Dat is echt te gek. 81 is dat ook het oprichtingsjaar? Ja, wil ik wel eens gezegd, is dat de gemiddelde leeftijd van de leden? Het is gelukkig van een blier. Het is er allemaal iets jonger hoe nog. Het is gelukkig van een blier gekomen. Ze zijn echt bezig met verjonging. Zijn er nog genoeg muzikanten te krijgen om zo'n grote band bijeen te houden? Ja, maar dat moest wel verder kijken. We stellen natuurlijk eisen aan een niveau. En, het moet ook een beetje gelijk oplopen. Mensen moeten niet te groot zien, zeg maar, dat ze zich gewoon vervelen. En ze moeten ook niet te slecht zien. Dat ze niet mee kunnen komen. Hè. Dus we zoeken natuurlijk wel naar een balans, maar daar moesten toen wel wat aan doen voor het algemeen. Het is een hobby, het is liefdewerk oud papier, maar ook een beetje het stimuleren van ons soort muziek. Want die moet echt niet verloren gaan, dat moet echt blijven. We zijn er al 1981, maar betekent dat ook dat je nog steeds in dezelfde samenstelling speelt? Ja, dat is wel een goede vraag. Er zijn een paar mensen, ik geloof 2 of 3 mensen die nog van het begin af daarbij zijn, of van bijna het begin. Maar als er nou jonge mensen kijken, kunnen die zich dan nog opgeven of zit je eigenlijk vol? Het is een geweldige hobby. En we hebben een leuk stel mensen hebben we bij elkaar. Het zijn eigenlijk allemaal vrienden van elkaar geworden. Dus ik zou zeggen, kom kijken op donderdagavond bij Apollo in Blier. It makes no difference if it's sweet or hot. Just give that rhythm anything you've got. Well, and it don't mean a thing if it ain't got that swing. Do up, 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 do up. Hier in het Limburgs Museum nog steeds tentoonstellingen rond de Flower Power. Maar in het Museum van Bommel van Dam is deze week een nieuwe tentoonstelling geopend, gelieerd aan de Floriade. Topfotograaf Yukio Namba maakte bijzondere foto's van een Japanse landschapstuin. Hij is begonnen in Japan eigenlijk als insectenfotograaf, spinnen fotograferen. Daar is hij heel beroemd mee geworden. Je vindt hem ook in alle biologieboeken in Japan, wetenschappelijke magazines. Hij heeft gewerkt voor universiteiten. Maar hij heeft samen met zijn zus een hele grote souvenirwinkel aan de rand van de tuin. En hij heeft vroeger toestemming gekregen om bijvoorbeeld tussen 4 uur 's ochtends en 7 uur 's ochtends die tuin in te gaan. En is die macro-opname gemaakt. Dus in plaats van de kleine spin is die overgeschakeld naar hele grote platen. だけど、その雲を撮ったことによって僕は今まで後楽園を1年間撮っていた写真がきれいに撮れなかった。どうしてきれいに撮れなかったか、僕の原点に気づきました。 In het programma Uit van Morgen zit een uitgebreide reportage over de foto's van de Korakuen Garden. Museum van Bommel van Dam exposeert tegelijkertijd ook nog Japanse kunst uit de eigen collectie onder de titel Japonica. Als je binnenkomt in het museum, eigenlijk meteen waar je tegenaan loopt, zijn deze 2 bergen.
Ja, de Mount Fuji. Dat is eigenlijk dezelfde berg. Het is exact dezelfde berg. Die is in Japan tienduizenden keren geschilderd. En soms ook in houtdrukken gemaakt, zoals deze. Deze zijn ongeveer 200 jaar oud, zo rond 1810, 1820. Hokusai, de meest bekende Japanse kunstenaar, zeg maar een soort Van Gogh van Japan, heeft deze berg tijdens zijn leven alleen al 250 keer gemaakt. Hij hoort ook tot het nationale erfgoed van Japan en Nederland. Dat is heel bijzonder. Hij wordt dus ook uitgeleend aan het Sieboldhuis, het museum in Leiden of aan het Rijksmuseum. Dus het is een hele bijzondere die Maarten en Reina destijds hebben gekocht. In de jaren 40 en 50 waren dit soort dingen voor 150 gulden te koop. Maar wat is nu een beetje een gemeenschappelijke deler als je kijkt wat er nu aan werk voor Japanse kunstenaars getoond wordt? Altijd liefde voor natuur. Japanners hebben vanuit hun eigen aard en beleving, het Shintoïsme, is eigenlijk een natuurgodsdienst, 10.000 jaren oud. En we kunnen er gewoon eens naartoe wandelen. Als je zo'n karper ziet bijvoorbeeld, die is heel oud ook. Dit is een ander voorbeeld, dit is geen houtdruk, maar een zogenaamde scroll. Dus die hangt aan de muur, is papier vaak op zijde geplakt. Dan zitten er, in het verleden zaten er ivoren rolletjes aan de boven- en de onderkant. Dat wordt dan heel subtiel opgerold en komt dan uiteindelijk in zo'n klein kistje terecht. Maar het hangt er nooit het hele jaar. Het is echt maar een... Exact, exact. Het hangt er soms maar 3 weken. Of het hangt er maximaal 6 weken. En dan wordt die vervangen door een andere scroll. Of bijvoorbeeld, iedere Japanner heeft thuis een soort mini-tempeltje waar ook de voorouders worden vereerd. En soms zie je dus ook afbeeldingen staan. Dan hebben ze dus een ander soort gebaar. Maar het hangt heel vaak in een nis in de buurt van een tempeltje. Het wordt nog steeds gemaakt, maar die kwaliteit van vroeger die is er niet meer. Het is echt oude kunst. En hoe oud al dit werk, dat toch al soms 200 of 300 jaar oud is, zich tot die moderne landschapskunst aan de andere kant? Uitstekend. Dus we gaan ook in het najaar bijvoorbeeld, laten we ook voorbeelden zien. Hè. We maken een hele grote tentoonstelling in september, die heet Mapping the Landscape. Maar rondom mapping gaan we ook allerlei voorbeelden van landschappen uit de eigen collectie laten zien. En dan kan het best nog zijn dat er ook zo'n oud Japans kunstwerk opduikt. Want dat is dan leuk om te laten zien hoe de mens met de natuur bezig is, of in het bijzonder met het landschap. Morgenavond om 7:30 is er een lezing over Romeinse tuinen in het Limburgs Museum. Hoe tuinen eruit zagen in de Romeinse tijd weten we uit beschrijvingen en van kleurrijke wandschilderingen uit die tijd. Daarnaast zijn er natuurlijk opgravingen van de tuinen zelf. Met name in Pompeji zijn tuinen bijzonder goed bewaard gebleven en zijn tuinen zeer goed onderzocht. In het project Mapping the Landscape maakt de Maastrichtse kunstenaar Antoine Bergs deze week kommetjes van klei uit tegelen. Antoine Bergs die heeft klei gedolven in tegelen en wat hij wil gaan doen is een soort drinkvaatjes maken in de handen van mensen. Wat hij eigenlijk wil is dat de DNA en de vingerafdrukken van de mensen die in deze streek wonen eigenlijk deel worden van zijn kunstwerk. En hij zoekt groepen mensen, het liefst een man of 3, die zich bij hem aanmelden en dan gaat hij naar hen thuis. Moet iedereen de handen naast elkaar houden en dan wordt daar een drinkvat in gemaakt. Dat is één deel van zijn project. Het tweede deel is, hij haalt wat uit de grond en wil dus wat terug doen. En dan heeft hij zich voorgenomen om lappen stof te gaan begraven. Die heeft hij gekocht in tweedehands winkels. En hij zoekt eigenlijk mensen die een stukje tuin willen afstaan van 1 meter bij 1 meter, waar hij een stuk stof mag begraven, om te kijken wat daarmee gebeurt door de weersinvloeden. Ligt er natuurlijk ook aan wat voor soort grond het is waar iemand woont. Dat wordt dus begraven en 3 maanden later komt hij terug om het op te graven. En ook dat wordt weer een onderdeel van de tentoonstelling Mapping the Landscape. Dit was het weer voor deze week van Museumplein. Overmorgen staat Arno Adams hier op het plein met Hemelvaartsdag. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.